Hallo allemaal, ik wil jullie heel hartelijk welkom heten op het Sera Coop event over coöperatief ondernemen. Het is voor mij echt fijn om te vernemen dat hier vandaag maar liefst 100 deelnemers van verschillende coöperaties aanwezig zijn om kennis en ervaringen uit te wisselen. We hebben zoals jullie weten geen één evidente periode achter de rug, of enfin, ze is eigenlijk nog niet achter de rug. Corona heeft zowat alles op zijn kop gezet en zeker voor coöperaties. De coöperatieve gedachte staat volledig haaks op afstand houden en contact vermijden. Jullie staan net garant voor samenwerken en samen ondernemen. Als minister van Werk, Economie, Sociale Economie en Landbouw vind ik het vanuit al die bevoegdheden van groot belang om in te zetten op coöperatief ondernemen. Een alternatief organisatiemodel, zoals dat van jullie, kan tot een efficiëntere productie en meer betrokkenheid en werkplezier leiden. Bovendien wordt op die manier vaak ook een schaalvoordeel gerealiseerd. Ook de lokale verankering en het belang van een democratisch draagvlak zijn heel belangrijke waarden. Maar ook het feit dat jullie op die manier de drempel tot ondernemerschap verlagen, is niet te onderschatten. De coöperatieve werkvorm is bijzonder waardevol. Het is belangrijk dat jullie werking meegenomen wordt in ons beleid en waar nodig natuurlijk ook ondersteund. De uitbreiding van de win-win-lening, die vorige week in het Vlaams parlement is goedgekeurd, kan helpen. Ook het ontwerp van decreet vriendenaandeel komt er spoedig aan. En in beide maatregelen nemen we ook de kleine aandeelhouders mee in het toepassingsgebied. Dit zou het eenvoudiger moeten maken voor familie, vrienden of sympathisanten om mee te investeren in een coöperatieve onderneming. Het mobiliseren van spaargeld via de win-win-lening en het vriendenaandeel kan zeker in deze crisisperiode voor coöperatieven echt een verschil maken. De beste projecten komen vaak bottom-up en vanuit de samenleving tot stand. Ik hoop oprecht dat deze instrumenten ook in de coöperatieve wereld een groot succes zullen kennen en ik kijk alvast uit naar jullie feedback hierover. Beste Frankie de Pikkere, gedelegeerd bestuurder van Sera, bedankt om met Sera een voortrekkersrol op te nemen en coöperatief ondernemer op de kaart te zetten en te versterken. Jullie doen dat via advies, via coaching, via opleiding en dat is heel belangrijk. Beste coöperatieve ondernemers, ik wil jullie een heel interessante en leerrijke studiedag toewensen. Veel succes met alle toekomstige uitdagingen en yes, we coöperatief.